ja, die problemen zouden ontstaan wanneer wij het geld in één keer zouden opvragen. Maar wat we dus beogen met deze herfinanciering is om zodanige afspraken te maken dat eigenlijk we alles bereiken, namelijk de mogelijkheid om te blijven investeren, ontwikkelingen, ook vooral de incentive om te hervormen, want die zit er in deze afspraken natuurlijk heel duidelijk in. Als er niet hervormd wordt, wordt de investeringsruimte kleiner. Dat is niet wat je wil, dus die druk om ook te blijven hervormen, om de belastinginkomsten te verhogen, om te zorgen dat er in de zorg goed wordt gekeken naar de kosten, enzovoort, zitten in deze afspraken natuurlijk heel nadrukkelijk ook meegewogen. En de doorrekeningen maken we om inderdaad ook draaglijke afspraken voor de landen te maken en tegelijkertijd ook te zorgen dat er wel de middelen die we geleend hebben ook weer terugkomen. Er was nog een vraag van mevrouw Boeschelink of er nou verschillende boodschappen zijn geweest over de leningen van wel of niet kwijtschelden. Wat mij betreft zijn die niet gemaakt. We hebben nooit aangegeven dat deze leningen zullen worden kwijtgescholden, maar wel dat we over de terugbetaling en de herfinanciering met elkaar goede afspraken willen maken die ook draaglijk zijn voor de landen in het Caribisch gebied. Dan is er nog de vraag van mevrouw Wuiten over, en dat was ook een vraag van mevrouw Bouchalikt, of er nou sprake nog zou zijn van kwijtschelding. Ik heb er net iets over gezegd, maar ook of we dat over 2 jaar in overweging zouden willen nemen, vroeg mevrouw Wuiten. Nou, ik kan als lid van een demissionair kabinet niet iets zeggen over wat er over 2 jaar zou moeten gebeuren. Dus dat laat ik dan ook graag aan een nieuw kabinet. Wat dit kabinet doet is op basis van doorrekeningen, goede adviezen, ook van het IMF en van het CFT, afspraken maken met de landen die ertoe leiden dat er gezonde financiële situaties voor de landen blijven en tegelijkertijd ook de leningen worden terugbetaald, zij het dan over een tamelijk lange looptijd.